Friesland had te kampen met krimpgebieden. Het platteland krimpt hieltieten verder en meer mensen verhuizen naar plakken met een protte volk. Maar er binnen lokkig ek mensen niet te wenjen bleven. Wat had de krimp voor effect op deze gebieden en hoe gaan de bleeuwers daarmee om? Ik ga mijn hele leven in Ljouwert wennen. Ik ben Fries Krupbrocht, maar Friesland is mijn vreemd. Ik wen je graag in de stad, maar ik ben nieuwsgierig naar wat er nog meer te vinden is in Friesland. Joet ging ik naar Sonnegeer en Blesdieke. Eerst ging ik langs bij twee bijzondere bouwwerken en daarna beziek ik een boer waar het biologische boerentsies maakt. In Sonnegeer had Gertrude van Leeuwen haar klimaatneutrale bed en brochtje. Haar B&B loopt op de pelgrimsroute naar Santiago de Compostela. Wat houdt klimaatneutraal ben je al zien? Dat heeft te maken met dat je zelf je energie opwekt. Dat je en heel zuinig met je energie bent. Maar wij doen bijvoorbeeld ook aan waterbesparing, hergebruik van water. We vangen al het regenwater op. We doen gescheiden afval. En juist al die acties die maken dat je klimaatneutraal bent. Dus dat laat ik ook, dat kun je ook in mijn gastenverblijf zien. Die voorlichting geef ik ook aan de gasten. Dat die ook daar zelf weer een bijdrage aan kunnen leveren als ze kiezen om hier te komen logeren. Wat voor gasten ontvangen jou in jouw bed en brochtje? Voornamelijk eigenlijk fietsers en wandelaars. De wandelaars die zijn vooral de wandelaars, de pelgrimers, die het Jabekpaad lopen van Sint-Jacobi-parochie naar Hasselt. Dus dat is het hele stuk in Friesland. En ik woon aan de route van het Jabekpaad. Verneem je ook wat van de krimp in omjouwing? Nee, daar verneem ik niet iets van. Wel weet ik ook dat nu wel in onze gemeente merkbaar is dat dus de basisscholen in de kleine dorpen dus minder leerlingen hebben. Willen jou hier ik wen je bleven? Ja, heel graag. Ja. Het is zo'n bijzonder gebied waar je nog rust en ruimte vindt en stilte. En ik vind het heerlijk om in het groen te wonen, in de natuur. Van een modern bouwwerk in Sonnegeer naar een middeleeuws bouwwerk in Blesdieke. Hier ging ik op visite bij Gregorius Halman, die in 1990 is begonnen met het bouwen van een kasteel. Zou het kasteel al haast aanwijzen? In his kingdom of gold, his kingdom of gold. Hoe ben je hiermee begonnen? Nou, dat zit er vanaf de geboorte al in. De liefde voor geschiedenis, aardrijkskunde en romantiek. Dus ik hoef dat niet te leren. De groei ontwikkelt zich vanzelf. En jou ben in 1990 begonnen met het bouwen van het kasteel? Fysiek ben de droom was er altijd al, maar fysiek, dus dat ik zei, nou moet het wezen, 1990. En waarom in deze omjouwing? Nou, ik ben geboren en getogen stellingwerver. Ik ben verliefd op dit landschap. En op een mensen. Helpt jouw vrouw jou ik? Nee, niemand helpt mij eigenlijk. Ik maak wel gebruik van de derde hand. Mensen die ergens goed in zijn. Maar als het klaar is, dan moeten ze mij met rust laten. Maar het is meer het creëren, de fantasie bevredigen eigenlijk. Dan het verlangen om het klaar te hebben of zo. Dat heb ik niet. Want zal het ooit aanwijzen? Nee. Schoonheid kun je altijd wat aan toevoegen. En wat inspireert jou? Nou, de heraldiek eigenlijk. Hè. Kastelen, dat waren verdedigingswerken. Die beschermden het volk. Had je ook strijd maar in omjouwing dan? Nou, kijk, de vijand die ken je niet, maar die is er altijd natuurlijk. En voor mij, in mijn dromenwereld heb ik veel vijand, maar je ziet ze niet. Maar dat komt misschien ook wel omdat ik een goed verdedigingswerk gebouwd heb. Ja, zo is het. En verneem je ook wat van de krimp in dit gebied? Hier gaat het nog wel, maar ik zie mijn eigen kinderen ook. En de vrienden van mijn kinderen ook, ze trekken allemaal weg naar de stad. Want er is hier geen werkgelegenheid. En dat merk ik, zie ik wel, ja.
De jeugd die zoekt werk in de stad. Hè? Hier, ja, je woont, maar werk is hier niet. De boeren verder niet. In dezelfde stritten ging ik langs bij Henk en Hermien Langelaan. Op haar cheeseboerderij wordt namelijk echte boerencheese maken. Ik ben benijd. Hoe lang ben je hier al biologisch? Sinds 1999 boeren we hier biologisch. En hoe lang maak je hier al boerencheese? Vanaf maart 2013 zijn we begonnen met biologische boerenkaas maken. We hebben 40 melkkoeien, dus geen werk voor 2 personen. Dus hebben we gekozen voor verbreding. En toen zijn we uitgekomen op kaas maken. Maar aangezien ik helemaal geen onderricht had van kaas maken, heb ik stage gelopen bij Eco de Eerste. Daar mocht ik de kennis verbreden. En toen zijn we gaan bouwen ondertussen hier. En zodoende is het gestart. En wat vind je het mooiste aan de omjouwing? De ruimte en de grond waar wij mee te maken hebben is gewoon heel vruchtbaar. Hoe is die vruchtbare groen belangrijk voor het cheese? Nou, de koeien kunnen extra lang buiten lopen in de zin van het is niet te nat hier, dus beter voor de poten. Als de koeien meer gras eten, komt weer terug in de smaak van de kaas. Dus voor ons belangrijk. Is er in de omjouwing soort vraag naar streekproducten? Dat hadden we niet verwacht. En wij zijn 3 jaar geleden gewoon begonnen. En de vraag is gewoon enorm. Ook in de zin van biologisch. En hier in de wijde omtrek is gewoon niemand die biologische boerenkaas maakt. 3 jaar geleden ben ik met 30 kilo in de week begonnen. En nu moet ik eigenlijk wel 280 kilo in de week maken, anders dan kan ik het niet voorblijven. En vernemen jou ook wat van de krimp? De basisscholen, die krimpen echt wel in de zin van aantal kinderen. Maar voor de rest eigenlijk hier niet. Willen jou hier wenje blijven? Ja, wel graag. Maar het kan goed zijn dat een van de kinderen later het bedrijf overneemt. En dan gaan we echt wel van de boerderij af. Nog geen kilometer van de grens kom ik aan het einde van mijn reis. Ik ga wat Frieske wiesheid opstutsen en ik vind het jammer dat het er alweer op zit. Ik ga op Hoezon. Hondje!